Hello. Ik heb paar geleden video, maar zo live video. Nou, we graag gekregen. Dan heb ik gedaan. We moesten. Ik heb nog geen gepraat. Ik heb spaar bij 40 geplaatst op kijken. Dan ik heb spaar bij jou naartoe. Alright video. Dan begin. Ik heb paar bij lekker van vandaag bekend. Dat de paar bij plein begin. Zo, we leggen gekregen. Vandaag donderdag is. Dan, zo, ik heb lekker vandaag bij ook. Lekker blij, lekker donker vanavond. Wat is zo lekker vandaag naartoe. Zo, ik ga nu beginnen. Ik ga nu boven weer beter. Wat morgen naartoe. Wat je wil. Dan, zo, vandaag vakantie. Dan lekker staan, beter vertellen naartoe. Dan lekker boven weer beter naartoe. Ja, hier is zo. Ja, hier. Lekker bekijken dag. En lekker kijken boer. Lekker paar vandaag. Lekker paar toon, paar naartoe. Lekker leef. Lekker paar zwooi vandaag. Dan paar nacht te sterk nu. Lekker toon zacht vandaag. Dan lekker paar kast daar beter. Lekker zachtje. Dan lekker binnen los vandaag. Allemaal wakker binnen nou weer doen. Lekker spijt naartoe. Zo, wakker ja hier, nee? Lekker binnen paar doen. Nest doen. Wat maar vandaag is. Zo, beter van lekker voer vandaag. Dat is zeer gewoon vandaag waren. Dat is paar vandaag. Dan, zo, lekker vertellen, lekker hoe paar plek naar. En lekker play, lekker reis in een bijbel en ook lekker reis. Paar Vietnam. Wat er morgen krijgen, lekker vandaag. Zo, ik heb paar mensen zo geplaatst voor zaken. Lekker voor Vietnam. Dan begin. Ik ga nu af naar huis toe komen. Zie? Nou, mijn lekker gekregen. Dan echt af mijn huis. Uit mijn kamer vandaag. Wow,